oproep dan? Ja, dat ik sowieso, maar eerst moet ik even zeggen, wat ik denk wat goed voor de Friese zaak is dat er meer zeg maar Friese visueel is. Maar ik had er een Frieske tegen jongen met op in de telefoon. Oh ja. Dat ik krijg ook zo maar even, Oh, dat is zo goed. Ja, dat is camera inderdaad. nee, hier zit het in, denk ik. Maar daarnaast moeten wij graag een oproep plaatsen om Klaas, een boezemvrouw vrouw die de toestand is. Ja, wij binnen Nienke en Klaas. Nienke en Klaas. Ja, wij zijn op zoek naar een Friese kerel. Ja. Die is vergezellig wel in zijn leven. Ja, waarom was je klaar man? Ja, Michael in het klaar. Misschien dat we was waar leven met elkaar. Dat vind ik het net helemaal. Het valt ook hoe de discussie is. No debes olvidar besar